In 2020 zijn er 84 meldingsdingen van ouderenmishandeling bij Veilig Thuis. En dat liep de topje van de ijsberg. Maar ja, de ouderen zit net altijd te wachten op al die drukte. Dus de vraag is, wanneer griep je in achter de voordeur? Waar zorgt het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezinnen. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk. Meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's voor elk baan, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Goedemorgen, meneer De Vries. Goedemorgen. Hallo, hoe gaat het met jou? Wel goed, ja. Ja? Ja, gaat wel. Oké. Hildo, komt het dan heel snel bij de meesten over de vlier, want dat is die werk. Waar lest u dan op als het gaat om mishandeling, verwaarlozing? Ja, nou, we sjoggen vaak natuurlijk naar de lichamelijke dingen. Dat we bij in sjoggen, blauwe plakken, dat soort dingen. Dat zijn natuurlijk hele opzichtige punten. Maar daarnaast ben ik gewoon bewust naar wat de cliënt vertelt. Wat ze kwijt willen in de bouw. Ze op een gegeven moment een hele vertrouwensbaan op. Dus dat maakt het vaak dat ze op een gegeven moment steeds weer kwijt willen. En gewoon een stukje sfeerproeven. En de interactie tussen familieleden en de cliënt. En ja, eigenlijk alles met elkaar. Ouderenmishandeling. Er zit een aardig taboe op, weten ze bij Veilig Thuis. Meesken willen liever geen hulpverlenende stallitten, praten er net over of denken dat het wel taf valt. Ja, de cijfers zeggen 1 op de 20 ouderen zeggen mishandeld te zijn in hun leven. 1 op de 20? 1 op de 20. Ja. Nou, dan tel maar uit. Dan is 85 meldingen op de bevolking in Friesland is eigenlijk helemaal niet zoveel. Nou, een hele bekende is natuurlijk het financiële misbruik van ouderen. We zien het huiselijk geweld, fysiek geweld, psychisch geweld en de ontspoorde mantelzorg. En dat is echt ook een heel groot deel van de zaken ouderenmishandeling die er zijn. Gaat het je thuis nog wel? Je had hem wel aan jou, mijn dochter wennen erbij in, dus ik red me wel. Ja, ik red mijn best, ja. Maar dan binnen dus mantelzwagers die dan toch de grenzen oergaan zodat het mishandeling wordt. Dat snap ik eigenlijk net, want zij doen natuurlijk dat mooi leven, dat, of van uw plichtsbesef, maar wat is dan? Zij draaien eigenlijk voor steeds meer taken rondom de cliënt op, omdat er gewoon eigenlijk een tekort aan zorgmedewerkers is. En het had natuurlijk met de vergoeding te maken in de zorg. Dus ja, de mantelzorgers die we draaien op voor het huishouden, voor het etensieren, bepaalde lichamelijke dingen, het ophellen van het bedskipje. Het is eigenlijk alles met elkaar waar zij op een gegeven moment voor opdraaien. Dat kan op een gegeven moment oerinnen in overbelasting. Zij soms dingen doen die ze eigenlijk zelf ook net willen, maar wat gewoon gebeurt. Het kan zover gaan dat iemand opgesloten wordt. Hè? Opgesloten? De mantelzorger die toch boodschappen moet doen. Er moet wel eten komen. Maar eigenlijk de ouderen niet alleen durft te laten. En dan opsluit. Zodat er niks kan gebeuren. Ja, gebeurt. Nou, ik ga opschrijven dat ik jou wel wat verdrietig vind oerkomen. Dat ik wel mijn zorgen om jou heb. En dat de relatie met jou en je dochter wel wat onder spanning lijkt te staan. Wat gebeurt er als je met signaleren en je hem toch uiteindelijk een melding? Ja, nou, wat ik zelf altijd doe is eerst het gesprek met de familie goed vormen en goed aan wat het plan is en waarom ze bepaalde stappen zet. En vervolgens dat ik vaak met collega's nog even besprekken en hoe ze erbij te beloeken. En dan uiteindelijk een melding te dan bij Veilig Thuis. Dan vaak wordt er daarna heel gauw contact opgenomen, zodat je dan het traject erin gaat. Dat er een onderzoek komt. Ja, klopt. Hoe vaak heeft melding dienen?
Nou, het Oranje Iers ga ik ongeveer 4 keer een melding dienen. Maar wij hebben als Veilig Thuis onderzoek gedaan, omdat eigenlijk heel veel mensen, de huisarts, de thuiszorg, uw andere 3 kinderen, zich zorgen maken over u. Ja, u zegt niet nodig, hè? Nee. En toch, en dat staat ook hier in dit eindverslag, dat eigenlijk dat u het wel weet, hè? Maar dat u het liefst gewoon hier wil blijven wonen. En daar hebben we rekening mee gehouden. Maar dat betekent wel dat mensen toezicht zullen moeten houden of het goed genoeg is voor u. De toezicht. En wij hebben afgesproken met elkaar dat de thuiszorg mag blijven komen. Zijn eigen rapport wordt met orenzorgverleners en in dit geval ik de orenbeen dealt. Veilig Thuis mag over de privacy heen. Hè? Je hebt de AVG, maar je hebt ook de WMO. Een WMO is van je doet wat je moet doen om iets, om mishandeling of dat is bij kindermishandeling ook zo. Maar ja, dat betekent wel dat Veilig Thuis dus dingen doet die daar overheen gaan en die dus heel klachtgevoelig zijn. En dan moet je dus terecht ook kunnen verantwoorden waarom je doet zoals je het doet. Zij heeft ook hulp nodig, maar dat wil ze ook niet. Nee, want zij wordt ook ouder. Zij wordt ook ouder. Ja. We hebben met haar besproken hoe moet het straks als uw vader echt niet meer hier kan wonen. Waar ga jij dan wonen? Wil ze het allemaal niet over hebben. En u ook niet. Nee. En daarvan zeggen we, laat ons in de gaten houden. Want als mensen hulp nodig hebben, of u nu wil of niet, maar het is niet goed genoeg, dan gaan we het wel doen. Bij Veilig Thuis zeggen ze vaak dat de ouderen zelfs net altijd zitten wachten op hulp. Als we eenmaal dat gesprek hebben met de ouderen, dan hoor je de ouderen ook heel vaak zeggen van, ja, maar ik wil graag het contact houden met mijn familie. Ik wil heel graag bij mijn man blijven wonen, want we hebben het goed, we hebben het fijn. En dan is het heel moeilijk om dat gesprek te voeren over en de schade die het oplevert, maar ook het geluksgevoel, wat er natuurlijk ook is. En dat is ook een dilemma voor ons. Grijp je in, grijp je niet in? Soms lukt dat helemaal niet, soms kan het helemaal niet. Hoe laat je de ouderen in zijn en haar waarde in de situatie die er is? En wat is dan de waarde die er is? En waar bepaalt dat? En wie? Ja, precies. Wanneer moet je dan ingrijpen zodat die mishandeling ophoudt? Maar de vraag is dan, wordt die persoon zelf daar gelukkiger van? Er is altijd een kantelpunt en ik denk dat we daar ook heel goed naar luisteren, naar de mensen. Dat je eigenlijk dan zegt, en op dat moment, als we nu niet ingrijpen, dan word je echt doodongelukkig. Want dan heb je misschien wel dit ene kind of deze ene situatie, maar je mist al die andere mensen die ook iets willen betekenen. En dus gaan we het anders doen. En dan zie je toch dat mensen inderdaad al lang niet meer in staat zijn geweest om voor zichzelf te kiezen. En dan ga je inderdaad als professional voor iemand kiezen. Maar dat is het dilemma. Wanneer doe je dat? Ik benijd je hem net. Nee, maar goed, er zijn situaties. En toen was ik gisteren gelukkig nog bij een situatie waarvan die mevrouw echt heel erg blij is, los van alles, dat wij dat allemaal op papier gezet hebben en dat we dat wel met haar goedkeuring gedeeld hebben met iedereen. Want daardoor voelt zij zich nu wel veilig. Zij gaan natuurlijk een baan met de mantelzorger die bij hun inwoont, in dit geval dan, maar of die voor hun zorgen. Dus ze accepteren letterlijk de situatie wel zonder dat zij willen dat er wat verandert. Ik vind het zelf wel heel fijn dat het verhaal dan bekend is. Dat ik voor mijn gevoel maar alles die heb wat ik dwang ken. Om die veiligheid gewoon voorop te stellen voor de cliënt. Maar ik vind het nou wel fijn dat je blijft komen. Dat zou ik heel fijn vinden. Ja, nou mooi. Gaan we ook doen. Komt goed, ja. De oudere in deze aflevering is acteur Theo van der Molen. De situatie die we zien net is gebaseerd op verschillende zaken. Ik heb bijna mijn rug gebroken. Hij heeft me hoogzwanger uit mijn bed gegooid. Dus dat waren echt wel heftige dingen. Maar van psychische terreur heb ik het later ook echt wel het meeste last gehad.